toen ik zag hoe groot hij was, toen dacht ik wel van, zou die wel in de garage passen? Ja. En dus het enige wat je dan kan doen is kijken of het past. Dus dan heb ik hem, je kunt hem best zelf, als je de bomen optilt, dan kun je ermee rijden. Ja. Dus toen heb ik hem hier in de garage gereden. Het erfgoed van Friesland bewaar je voor de eeuwigheid. Dat is de opdracht van het Fries Museum. En dat doen ze met het beheer van 210.659 items, of onderdelen van items, die het vertellen hoe dat erfgoed. Al die items binnen van us. Maar wat als het net meer past in het verhaal van us? Hoe kom je er weer van af? Het is enorm intensief. Het beeld van Marie Kondo wordt net meer blij van Dando van Voort. Zo werkt het helemaal net. Oprom je in een museum. Dat valt net taal. En het is in wezen een proces wat structureel en continu terug in maakt. Want we krijgen nieuwe dingen erbij, we krijgen moderne kunst erbij. Ja, als het depot vol is, dan moet er weer wat spul uit. Ja, dus dit is net eindig. Dit is Absoluut eigenlijk niet. oneindig. Nee, dit is steeds maar bij het besef dat ruimte en depotruimte dus een kostbare aangelegenheid is en dat museaal beheer van objecten een kostbare aangelegenheid is, blijkt dat de grenzen onder depots bereikt binnen. En dat geldt over het hele land zitten ze maar hetzelfde probleem. En het ontzamelen, dat is dat is een integraal proces worden van het museum, of maat het worden. Wend de ien oprommet, krijgt de oor een telefoontje. Van een oud-oom van mij, ver familielid. En die kende ik niet, die had ik eigenlijk nog nooit gezien. Die vertelde mij over het feit dat hij de nalatenschap van een andere oud-oom van mij beheerde. En dat er contact was opgenomen door het Fries Museum. Dat er een heleboel items nog van de familie waren. Maar dat er één item op stond wat niet tot die tak van de familie behoorde, maar tot de tak waar ik toe behoor. En toen kreeg ik eigenlijk voor het eerst te horen dat mijn familie nog steeds de trotse bezitter was van een chaise. Waar ik eerst eigenlijk de betekenis niet eens van wist. Grut kwart oprom je jouwt voor het resultaat. Likos, de chaise. Gwonschaisen kreeg een plak in het Rijtuigenmuseum. Dus het eerste is een museale herplaatsing, maar als een museale herplaatsing niet lukt, dan gaan we wel in het publieke domeintje. Dus dan wordt het een oudheidskamer, een niet geregistreerde oudheidskamer, een dorpsvereniging of een kerk. Dus op die manier zie je een zo breed mogelijke herplaatsing, maar uiteindelijk lukt dat soms ook net. En dan steeds stapje voor stapje. En overal weer die verslaglegging. Maar stapje voor stapje gaan we dan verder. En uiteindelijk, ja, dan komt er zeker het punt dat je het of verkeerd of voortjouwen of uiteindelijk het allerergste, dat is de prullenbak. En dat gebeurt zelden? Nou, het zit me een beetje op de lippen tussen zelden en nooit. Nou, in eerste instantie dacht ik gewoon leuk, maar toen dacht ik, ja, wat moet ik ermee? Want één, ik kan hem niet meer gebruiken. Twee, waar moet ik hem kwijt? Want het is niet een heel klein voertuig. Maar ik dacht wel van, ja goed, het Fries Museum die moet natuurlijk uiteindelijk toch ook van die spullen af. Want ja, die kunnen niet tot een lengte van dagen zoiets blijven beheren. Dus sowieso al heel erg dankbaar dat ze zo lang eigenlijk zo'n item, wat dan van jou blijkt te zijn, hebben geconserveerd en hebben opgeslagen. Dat is van 1880 binderobjecten binnenkomen. En dan is het in het verlien wel bij zijn van ja, dit is dat moet je wel even lenen. Dus dat get, je moet wel even lenen, maar dan krijg je later wel weer waarom jakleer. Nou, en dat is dit er dus. Broeklinje van de heer Vos. Nou, zie je de heer Vos maar op. Dat werd een probleem.
Ja, en daar gaan we dan toch mooi aan de gang. Want een broeklien is een eigendom van de heer Vos. Dus dan wordt het toch ziekje naar de erven van de heer Vos. Nou, het ging heel netjes hoor, want ik werd gebeld, ben toen naar het Fries Museum gegaan. Daar werd me verteld van nou, dit is het item. En toen moest ik natuurlijk me legitimeren, want ze moeten wel weten van ja, ben je wel de rechtmatige eigenaar. Je moet ook een verklaring ondertekenen. Ja, mocht er iemand komen die ergens nog op papier heeft staan van nou ja, dat item is eigenlijk van mij. Bij ons is dat heel moeilijk, want ik heb 1 broer en wij zijn eigenlijk de enige die nog over zijn met onze kinderen dan natuurlijk, die daar dan aanspraak op zouden kunnen maken. Maar, dus dat zat wel goed, maar ja, dat werd wel goed gecheckt. En toen dat dus klaar was, dan ik denk dat ze toen blij waren dat ze me gevonden hadden. En vervolgens dat item ook dan terug konden brengen naar de familie waar het van was. En toen was hij volgens mij, nou ik denk nog geen 6 weken later stond hij voor de deur. Toen ik zag hoe groot hij was, dan dacht ik wel van, zou die wel in de garage passen? Ja. En dus het enige wat je dan kan doen is kijken of het past. Dus dan heb ik hem, je kunt hem best zelf, als je de bomen optilt, dan kun je ermee rijden. Ja. Dus toen heb ik hem hier in de garage gereden. En dat paste. Dus hier heeft hij een skofje stien? Dus hier heeft hij gestaan een jaar en een paar maanden. En totdat hij dus weer terugging naar het Fries Museum voor de tentoonstelling. Voor de allerlaatste keer is de sjees nog te zien in het Fries Museum. Zodat ik, de bezieker, zien kan wat er won het al je gebeuren mat, voordat je afskiën nimmer kennen. Vanaf 2018 ben we echt heel structureel bezig geweest om alles goed te registreren, alles goed te onderbouwen, welke keuzes te maken binnen. En hier zien we de resultaten van wat we nou bereikt hebben. De teller staat intussen op 24.000 items die net meer van u binnen. 24.000 en dat is een heel soort, is het archeologie. Er binnen een heel soort scherven bij. Van het Prinsessenhof, wie een heel soort ongeregistreerde scherven. En dat wie bij mij weer een 2800 alleen een scherven. Ja, Rom het wel lekker op. ik ben er ook net rouwig om. Ik weet niet of er instanties zijn of organisaties die zeg maar gebruik zouden kunnen maken van zo'n sjees. Want het is natuurlijk toch een traditioneel Fries voertuig. En wat ik natuurlijk ook een beetje heb gezien is dat het voor met name dorpsfeesten en dergelijke wordt gebruikt voor ringsteken en dergelijke. Maar ja, dat zijn natuurlijk functionele sjeezen en in hoeverre deze nog in staat is om dat te kunnen ondergaan, weet ik niet. Maar als deze sjees daar een functie voor zou kunnen hebben, dan zou ik dat wel heel mooi vinden. Dus dan zou je kunnen voorstellen dat ja, hij is dan wel van de familie, maar dan kan die zeg maar in bruikleen gegeven worden aan een organisatie die er ook iets aan heeft. Ja, als dat zou kunnen, dat zou nou natuurlijk het meest ideale zijn. En zo wordt ontsammelje onderdeel van het museumwerk. Dan door ik wil te zeggen dat wij als Fries Museum een van de voorlopers binnen op het hele ensembleverhaal. Omdat je niks een grote collectie hebt. Nee, omdat wij de koe bij de horens vatten. Dat is, wij matten, maar we doen het ik. Ik heb gelukkig een buurvrouw die is amateurfotografe. En ja, die vond dit natuurlijk, dit was snoepgoed om te fotograferen. Dus toen hebben we hem in de tuin bij haar gezet en heeft ze, nou ik denk wel 100 foto's ervan gemaakt. En daar heb ik deze uitgekozen en afgedrukt. Zodat waar hij dan ook terecht komt, dat hij in ieder geval een plekje heeft hier. Dat je er elke dag een shin kennen. Zo is het.